En achter de eindselganger Bart de Koele Boer, Bart Tilmans, die dus Mia Paspoort Noord deed op de fiets. Een andere koninklijke groep, tenminste ik zie een golden koets aankomen. En dat is typisch voor de Nederlandse monarchie. Het is een groep ook uit Nederland, uit Brunsum, Pratschgek, zo heet de groep van de Kruidsberg. Alice in Vastelovensland. Weer een sprookje. Inderdaad, en ook weer koninklijk. Ik denk dat ze jaloers zijn dat het Oostkoningspaar naar zee komt. En bij u geloof dat de koningin naar Weert en naar Toer komt. Dat is hier ook in de beurt. En ze zijn er ook al helemaal klaar voor. Ik vind het prachtig uitgebeeld. De gouden koets met de paard ervoor. En dan dus de hoedemakers van Alice in Wonderland. In prachtige authentieke kostuums erbij. Magnifiek gemaakt. Hier komt Alice aan, het is uitgestapt, het zit niet in de koets. Het heeft gedacht met dit weer lauw ik leven.